NPS-parlementariër Marlon Budike zal tegen de begroting stemmen. Volgens Budike is deze begroting alleen maar opgesteld uit leningen. Vandaar dat Budike aangeeft dat hij onmogelijk kan gaan stemmen voor een begroting welke verder zal zorgen voor verdere verval van de gemeenschap. We voeren nu naar het vraaggesprek met NPS-parlementariër Marlon Budike. Kijk, natuurlijk kan je niet echt vooruitlopen op zaken, maar hoe het er nu naar uitziet, zal de stemmotivering natuurlijk uitkomen op een negatieve stemmotivering. Omdat de regering, alhoewel, als u goed luistert en ook goed luistert, ik denk als sociale zaken is nu meer dan sociale zaken geworden. Maar als je goed luistert en goed kijkt, dan zal je zien dat deze een onrealistische begroting betreft. We zitten nu al in mei, juni en het is voor de grootste deel gebaseerd op leningen. Nu is de vraag, zijn die leningen al gesloten of moet je ze nog gaan zoeken? Dus wanneer jij zo'n planning in jouw huishouding zou maken, meneer Ganesh, van luister, kinderen, vrouw, laten we zitten en we gaan voor dit jaar A doen, B doen, C doen, dit. En de vrouw gaat zeggen, maar schat, heb je dat geld? Nee, ik moet het nog gaan lenen. Dan zou het eigenlijk gewoon bij plannen moeten blijven. Het zou eigenlijk niet moeten heten begroting, het zou misschien een planning moeten heten, ik weet het niet. Omdat je het of wenselijkheden. Of wenselijkheden, ik wil niet zeggen dromen. Want als ik goed kijk zijn veel dingen aan een uitvoering. Voordat we hebben goedgekeurd zijn bepaalde projecten al in uitvoering. Wat met die leningen al via Islamic Bank of waar heeft gehad. Dus je ziet het, de volksvertegenwoordiging wordt niet betrokken bij besluitvorming. Ze worden meer gebruikt. Ik vind het zielig dat ik het zo moet zeggen, meneer Ganesh. Omdat ik ook deel ben van het parlement van 2019. We hebben coalitie, we hebben oppositie, maar laten we eerlijk zijn, ik ben ook deel. Morgen gaan we zeggen, ja meneer Budike was parlementariër toen. En wat mij dan pijn doet, is de coalitie kan buigen op een sterke coalitie. 32 stemmen. Dat wil zeggen, jij moet de regering richten. Maar wat wij nu zien is dat de regering het parlement richt. En dat Budike nu meegesleept wordt van luister, maar jij was ook parlementariër. Ik voel het mij ook aan. De vraag is, wanneer gaat men het duidelijk zien? Wij moeten, jullie als coalitie en ook de oppositie, we zijn beide debet. Wij als oppositie hebben ook schuld. Je nog altijd die coalitie schuld noemen. We hebben ook schuld. Ons falen is dat het geschreeuw van ons niet hard genoeg is. Dat het door die blinde muren, die dove mans oren gaat, zodat de andere leden ook wakker worden om te zien wat wij zien. Wij falen daarin. Wij moeten misschien harder gaan beuken aan onze mede-parlementariërs, want het blijft het parlement waarin ook Budike zit. En dan ga je zeggen, ja maar men stemt tegen, maar het land blijft vallen. Dus uiteindelijk gaat het ook mij aangerekend kunnen worden, omdat ik deel ben en het parlement moet dat zo zien. Want het parlement zit meer oorlog te voeren. Tuurlijk, Budike heeft vaak ook kritiek, maar omdat de kritiek daar is, ik motiveer mijn kritiek altijd. Ganesh, ja, maar zoveel keren geïnterviewd, ik motiveer mijn kritiek altijd. Maar worden wij nu niet wakker dat wij de regering richten? Kijk bijvoorbeeld nu, de regering zegt ze komen niet met een aanpassing van de begrotingen. Wij zeggen oké, maar let op, je komt niet in de tweede ronde ermee, want dan kunnen we niet meer reageren. Ja, nee, het parlement gaat zelf de wijziging doen. Maar is het duidelijk dat als het parlement komt, die wijziging komt niet uit discussies. Ineens neemt iemand, interruptie, we gaan dat aanvullen, dat zoveel miljoen, zoveel... Het is via de ministers, komt dat. Gaan wij als parlement, en dan praat ik nu algemeen, 51 leden, ons zo laten dirigeren door een regering? Of zeggen we niet een dagje stop? Ik heb u gehoord, maar we zijn nog niet ready daarvoor. Of ik heb u gehoord, dat is uw plan, mooi. Maar u heeft mij niet kunnen overtuigen hoe u het gaat financieren. Je weet toch wat de nieuwe roeping is geweest de afgelopen jaren. Meneer, ik heb een project.
Jij dient in, je dient in en je geeft direct ook een financieringsplan. Het is niet een nieuw systeem van werken. Dan laat de minister een financieringsplan geven. Waarom moet het goed kunnen weten hoe niet wij het financieren? En natuurlijk ook van je pijpalen de pijman baka. Dus het wordt sowieso negatief, meneer Ganesh, als het aan mij afhangt. En de reden is, die begroting is niet realistisch. Hij is gebaseerd op heel veel leningen waarvan de regering niet duidelijk aan mij heeft kunnen maken hoe hij de leningen gaat invullen of hoe hij aan die leningen komt of als de waarheid geld gaat vinden. Dan nog zit je ook met het punt van 8 miljard gaan lenen. Hier hebben wij de dekking daarvoor, kunnen wij het terugbetalen. Ik kijk ook laatst naar wat er hier gaande is. En je ziet het, de NPS heeft geen spreektijd. Maar wij moeten kijken hoe wij het doen. Ik ben blij dat je er bent, heb ik al eerder gezegd. En ik heb ook gehoord dat... ik kon niet reageren. Ik heb ook gehoord dat de minister op mij vraagt toen ik hem zei waarom de bestuursambtenaren niet zich toezicht houden op de projecten. Heeft hij mooi naar me geklapt, heel netjes. Ja, het volk en u mag de DC melden. U bent DR, u zou het moeten weten. Wel, laat me deze minister één ding zeggen. Minister, ik ben rechtstreeks in contact met de DC. Ik ben rechtstreeks in contact met de DC. En ik hoop dat u luistert. En ik heb ook op de hoorzittingen dit probleem aangekaart. Ik spring nooit over stappen. Maar luister goed naar mij, minister. U bent minister. En ik hoop dat u een deskundige minister bent. Want dan dient u te weten hoe zwak uw DC-korps presteert. Dat dient u als minister te weten dat er geen middelen door u wordt vrijgemaakt voor de DC's om hun werk adequaat te doen. Dat dient u als minister te weten. Dat als u zo laag wil vallen, dat ook ik, net als u, ook op de man kan spelen in plaats van op de bal te spelen. Net als u. Dus minister, traliste je beantwoord mijn vraag. Gebruik je verstand. Dan kan je de lagi aan dat hij. Jouw DC-korps voldoet niet. Jouw DC zijn bedelaars, die gaan bij particulieren bedelen voor hulp. En jij zorgt nu voor adequate. Zoals de baas, je bent net als jouw baas, maar zoals de baas beaamt, want zo moet ik jouw baas noemen, want hij gaat ook in zulke verhalen wanneer hij antwoorden geeft. Maar minister, volgende keer minister van RO, hij beantwoordt mijn vraag. Biedeke, nou denk dat biedeke no waka ala kanaal. Maar zorg ervoor dat jouw DC's adequaat en goed zijn om hun werk te doen. Maar kom me niet zogenaamd schoppen van u bent ex-DR geweest, want ik bel met DC Kali. En DC Kali is een goed en op de hoorzittingen gebruik ik hem ook. Maar net zoals u op de man wil spelen, kan ik dat ook hoor, minister. Dus ik hoop dat u deskundig genoeg bent en nooit meer denkt Biedeke zo te bespelen. Want mij, na Veldman, mina straatman, als het om de decentralisatie gaat, misabala sanfena mi atina mi lobby. Heer Biedeke, de coalitie die geeft vaak aan stemmen tegen de begrotingen is stemmen tegen. Als u tegenstemt, stemt u in feite tegen ontwikkeling. Dus u gaat stemmen tegen ontwikkeling, zoals de coalitie dat zegt? Tegen neergang. We gaan stemmen tegen neergang van dit land. Dit land waarvan we houden. Iemand vroeg mij gisteren, meneer Biedeke, maar code eerlijk. Hoe lang gaat het duren om dit? Gaan jullie het land wel terug kunnen brengen? Hoe kan dit land weer terugkomen? Want laten we eerlijk zijn, overal zien we het. Overal in de economie, in de huishouding, overal zie je het. Ik heb hem gezegd, luister goed naar mij. Mama Stranaman, wij kunnen het. Ik kan je niet zeggen hoeveel jaar, maar het gaat niet lang duren. Met een goed leiderschap. Dit land verdient veel geld. En hij zei, hoe bedoelt u veel geld? Ik ga luisteren. In 2000 hadden we geen inkomsten. In 2000 hadden we alleen Suralco. En dat geld van Suralco was door Wijnenbos verpand voor die brug aan Balasnedam. We hadden geen inkomsten. In 2003 begon goud. Aardolie telden we niet, omdat al het geld dat staatsolie verdiende, hij mocht herinvesteren om de productie op te voeren. Een goede mind, productie opvoeren, meer geld, meer winst, meer mensen in dienst, meer loonbelasting en alles. Helemaal. Nu hebben wij hout. We hebben goud. We hebben
gasolie. We hebben visserijsector. We hebben zoveel bronnen. Goede investering heb je in het toerisme ook. Want we hebben heel veel toeristen in Suriname. We hebben verdomd veel toeristen in Suriname. Wanneer je al deze dingen nu goed onder een goed bestuur plaatst, goede leiding plaatst, met het, en nu ga ik uitleggen, met dat van de schulden, want die schulden zijn er al, meer dan 100 schulden zijn er al. Gaan praten met de schuldeisers, een brede ruimte gaan vragen. Zeg, hé heren nou, geef me wat meer ruimte. Ik wil je betalen en ik ga je betalen. Maar geef wat meer ruimte. Of laten we de aflossingen verminderen en een langere traject nemen, want dit zijn wat ik binnenkrijg. Dit is wat ik nu binnenkrijg en met een goed leiderschap, met een rijkdom die we hebben. Weet je hoeveel rijkdom we hebben? 1 goudmassa, ik schrok en ik had je het al eerder gezegd. 1 miljoen troy ons in 2 jaren. Brada, een goudbedrijf waarvan wij 30% aandeel hebben. Waarvan wij, dat wil zeggen, zoveel troy ons hebben wij al verdiend. Behalve de normale belastingen. Normale belastingen van de lonen en van alles. Ja? En dan zeg je mij dat wij niet wegkomen uit alle putten, maar met een goed bestuur, een goed leiderschap. Niet met dit rommel dat we hier hebben. Niet met dit rommel. Ik hou niet van zo praten, meneer Ganesh, maar de wakas dat hij had me. Vooral de laatste maanden, je ziet het. En iedereen gaat schreeuwen van ja. Ik kom op voor zij dit niet hebben. De massa hebben doen, maar de massa hebben wat gedaan. Maar nee, der misap sang de massa, maar dan kan we panja maar bij wat raam in de spang. Maar zij die het voelen. Ze komen ook vaak hier bij het parlement bij mij. Ook op straat ontmoet je ze. En je ziet het. En het enige wat je steeds zegt is wat ik altijd tegen die vrouw zeg. Vrouw, waarom ben ik geen multimiljonair? En ze zei, als je dat was, zou je het toch niet houden. Dus ik weet het niet, maar meneer Ganesh, als je me vraagt wat ik verwacht in het komend jaar, ik zie neergang van dit land. En dat moeten we stoppen. Het tegenstemmen tegen deze begrotingen is simpelweg redden wat het te redden valt. En geen uitverkoop van dit land hebben. Geen uitverkoop, want je weet wat er gebeurt wanneer je schuldenlast te groot is, toch? Dan raakt alles op de veiling. Tijdens Weidenbos hadden we Suralco al verkocht. Omdat alle opbrengsten van Suralco naar Balasnedam gingen. Je ziet wat China doet in andere landen. Dat gaat ons hier te wachten. Wanneer wij niet kunnen doen aan onze betalingsverplichtingen. En je weet, Suriname staat bekend als een slechte betaler. Als het om alles gaat internationaal. Dan ga je zien dat de inkomsten van de goudsector naar zo'n land gaan, de inkomsten van de oliesector naar zo'n land gaan, de inkomsten van de houtsector naar zo'n land gaan. En uiteindelijk zitten wij weer met lege handen en wordt al ons rijkdom weggedragen omdat we domme leningen hebben genomen, domme schulden hebben gemaakt, te snel vooruit wouden gaan. We wouden te snel vooruit gaan. Is dat toch dat? Maar Risa Wagi, je mag 50 rijden, maar ook snel, maar Risa Wagi, maar na Kwapaal is alles vernietigd. Dat gebeurt met Suriname. Deze mensen hier, misschien willen ze te snel vooruit gaan om hun zak te vullen, maar we willen te snel. Wat doe je met 100 leningen? Ik mag niet zeggen in godsnaam, wat doe je met 100 leningen?